Hallo, ik ben Harry en ik ben hier op het vrijmerkje van de Koninginnedag. Gewoon eens even gezellig de sfeer op te snuiven hier in de stad. Kijk, zo, dat is nou het mooie van Ljouwert. Dank u wel. Dit komt op YouTube. Ja? Met een bolletje wolf gooi ze heel Leeuwarden vol. Ja, maar met al die rommel, dat zijn heel bommel. Maar heb je dan een propje papier vergeten? Ja, dat had een ander ook al vergeten. Nou, wie ben je beeld? Wat doen we hier in de audio sjouwtje? We ben gewoon aan het struinen en hopelijk komen we wat leuks in. We halen even een mooie beurskap en dan noteren we voor de Praat met Fries speel. En dan sturen we voor de avond met de Friese boekingen en cd's en de Friese taal promoten. Hallo, ik ben Jannie Beerstra, stadstoezichthouder van de gemeente Leeuwarden. En wij lopen hier op de markt op Koninginnedag. Het is zo ontzettend koud, maar ik hoop dat het vanmiddag wat beter weer wordt. Tot ziens!